In Twijzel, dat is in Noordoost-Friesland, is bij een schoolkorfbaltoernooi een dugout ingestort. Er zijn meerdere kinderen gewond geraakt en de hulpdiensten zijn massaal uitgerukt. Verslaggever Marten Kloetstra van RTV Noordoost-Friesland is daar. Marten, wat is er precies gebeurd? Er is zo'n klein uur geleden nu er kwam de eerste melding binnen van een ingestorte dugout. Er was hier inderdaad dus een schoolkorfbaltoernooi en je kunt begrijpen dat er dus heel veel mensen waren en ook heel veel mensen die het hebben gezien. Er zaten een groepje kinderen van een basisschool uit Zuiderveen op het dak van een van de dugouts. En die is ingestort. Er zijn een aantal kinderen, denk ik, onder het dak geraakt. Want ik heb begrepen dat er 1 kind op dit moment wordt gereanimeerd. De traumahelikopter is ook te plaatsen. En er zijn heel veel ambulances en brandweerwagens en politiewagens. Heel veel hulpdiensten zijn uitgerukt hier. De situatie is op dit moment grip 2. En er is zojuist ook een brancard uit de traumahelikopter gehaald. Dus dat betekent dat er een van de slachtoffers dadelijk per helikopter ook afgevoerd is geworden. Enig idee om hoeveel kinderen het gaat? Ja, het gaat om ongeveer 5 tot 6 leerlingen van de basisschool de Bernenbregen uit Surhuis de Veen. En wat ik net heb gehoord van een van de moeders, want het is een lokaal evenement, ik kende toevallig een paar mensen die hier dus ook waren, van een basisschool uit een naastgelegen dorp, dat die kinderen van die basisschool hebben vanmiddag ook op het dak van een dugout gezeten. En die zijn er afgehaald door een van de organisatoren, want er was stormschade aan het dak van die dugouts. En er is blijkbaar gezegd dat als de kinderen er niet op het dak gaan zitten en niet gek gaan doen, dat ze een hele leuke middag hebben. Maar als ze er wel op het dak gaan zitten, dat het heel anders zou kunnen aflopen. En dat lijkt echt gebeurd te zijn. Dat is helaas dus toch anders en naar afgelopen. Hoe gaat het nu verder? De hulpdiensten zijn bezig met het afhandelen dus, van alle gewonden. Je kunt begrijpen dat het een hele operatie is. Er zijn heel veel chirurgen ook nog ingereden naar Twijzel. De kinderen zijn allemaal inmiddels weg. Er is zojuist voorlichting gegeven voor het groepje mensen wat nog is overgebleven. En het is afwachten, maar het ziet er niet goed uit. Dank dan voor dit moment. Marten Kloetstra, verslaggever van RTV Noord.